Gozer. Wat dan? Hier, film ons eerst aankomen. Tabies! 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 Hey, what the? Ik ben vandaag super hyped, want vandaag is de enige echte lounge party van World of Warcraft. En dan kan je denken, wauw, Pascal, je bent echt een nerd. World of Warcraft is een nerd. Maar dat boeit me helemaal niks, want World of Warcraft is namelijk een van de eerste games. Nou, het is eigenlijk de eerste game die ik ooit heb gespeeld. En het is een game die ik dus eigenlijk nog steeds speel, omdat het pakt me gewoon de hele tijd weer. En veel van jullie zullen het waarschijnlijk ook wel hebben gezien. Dit super mooie Illidan statue. Oh. Dit is legit het mooiste standbeeld wat ik ooit heb gezien. En dat was ook kapot duur. Dus ja, maar dat terzijde. Oh, en ik neem vandaag trouwens eens op zonder deze microfoon. Omdat ik wil gewoon eens kijken hoe de audio is zonder dit ding. Met gewoon de microfoon van deze camera. Of course is het beter met deze, maar het is zo lomp, weet je wel. Ik wil het gewoon eens een keer proberen. Gewoon even kijken hoe dat ervaart. Dus laat me vooral weten in de reacties wat jullie van deze audio vinden. Daarnaast is deze video trouwens niet gesponsord voordat mensen denken, oh wow, Pascal zegt dit alleen omdat het is gesponsord. Nee, dit is het niet. Dit zeg ik allemaal uit mijn fangirl hartje. Ik weet niet, het pakt me gewoon elke keer weer en ik word er elke keer weer hyped om. Why? Waarom gebeurt dit? Maar voordat ik naar die loungeparty ga, ga ik even naar Amsterdam toe samen met Leon. En gaan we even kijken of we daar nog wat leuke dingen kunnen beleven. Dus yeah, let's go to Amsterdam! It was Pro TV in the next town. Oké, ik weet niet wat de fuck er net gebeurde, maar ik werd dus de hele tijd achtervolgd door zo'n rode auto. Misschien zag je het wel in die shot. En die zat me echt de hele tijd volgens. Zodra ik harder ging rijden, ging hij ook harder rijden. Zodra ik zacht ging rijden, ging hij ook zachter rijden. Dus nu ben ik ergens sneaky last moment in één keer afgekaapt, zodat hij wegging. En nu staat er een andere auto daar achter mij en die reed net ook in één keer achter me aan. Maar hoezo stalken al die auto's mij? Is er iets mis met mijn auto? Mijn rijstijl? Misschien een beetje mijn rijstijl, maar... Oprecht, het creept me zo erg uit. Als een auto zeg maar me stalkt. Als ik gewoon door heb van oké, die auto is me aan het stalken. Rot op! Kijk hem dan wachten totdat ik wegga. Laat me met rust. Kijk, hij staat er nog. Oh mijn god, hij deed het! Ik ben ontsnapt van de politie! Wow! Fucka, neef, ik ben er. Oh, ik zie jou. Echt? Waar? Waar de fuck ben jij? Oh, daar, ik zie jou. Hey. Dus moet ik hier nou blijven staan of moet ik daar nou heen rijden? Daarheen rijden. Oké, okay, is goed. Ja, nee. Oké, okay, bye. Hey Leon. Fucka. What the fuck? Hoe is het? Nou, roep maar op dan. Fucka neef. Fucka neef. Hey. Welkom in mijn auto, man. Dankjewel, man. Yo, dit gebouw ziet er... Dankjewel. Dit gebouw ziet er trouwens fucking vet uit. Nou, man. Dit is een best een fucking vette buurt. Oké, okay, ik moet het even goed onthouden. Mijn auto staat bij Q en R en deze blikjes hier. Deze parkeergarage is zo tyfus groot dat ik waarschijnlijk mijn auto kwijt ga... Dat ik waarschijnlijk mijn auto kwijt ga raken. Wat gaan we doen als we straks de auto niet terugvinden? Ik pak wel een trein terug naar Utrecht. Oh shit, we zijn in China. Wow. Nakisaki? Oh nee, fucking Nakisaki? What the fuck is Nakisaki? Is dat een naakte zak? Nakisaki? Eigenlijk is Nakisaki die land waar Amerika een atoombom heeft. Of dat de stad waar Amerika een atoombom op heeft gegooid, ja. Mag ik dit er dan nu wel in doen, aangezien het misschien offensive kan zijn? Ah. Nee, fuck ja, fuck. Oké, okay, we gaan kijken of hij werkt. Ik weet niet of ik geld... Oké, we lopen op. Kut. We moeten nu helemaal omlopen omdat Leon wil poepen en... Ja, ik ben gewoon een mens. Ja, maar dan moeten we helemaal omlopen, speciaal voor jou. We kunnen ook in de gracht poepen. Dat doen zoveel mensen in Amsterdam. We? Nee, wacht jij. Ik hoef niet te poepen. Oh, wat? Mag ik mee om het te filmen? Ja. Ja? Nee, dat is raar. Oh. Waarom wilde je dat? Ja, weet ik veel. Misschien dat het leuke content kan dan zijn of zo. Zit je gewoon in mijn hokje, gewoon samen met mij. Ja. En dan zit ik daar tegen die deur zo. En heb je lekker gepoept? Mijn anus is open. Is hij open? Heb je alles eruit gespreid? De wc is kapot. Echt? Moet hij snel weg. Wat heb doorlopen. Ik gedaan? Ik wil het niet over hebben. Leon, kan deze in jouw tas? Ja, natuurlijk. Dankjewel, Leon. Je bent echt altijd voor me. Ja, een beetje zwaar nu, maar... Oh, mag ik het voelen? Ja. Oh, jezus. Dat is echt zwaar, ja. Holy shit. Ik word niet aangereden. Oh, ja. Oh, gaan we een jointje roken? We kunnen nu heel hilarisch doen en zeg maar zo'n short 6 seconden funny moment ding maken. Dat we in één keer in een coffeeshop zitten. Maar ik denk als we dat doen, dat zeg maar we volledig haat gaan krijgen van... Oh, dat mag je niet doen.
Oké, we zijn nu dus naar de supermarkt gegaan, puur omdat Leon zijn tanden wil poetsen. Wat je ook kan doen is gewoon fruit eten. Hier, haal deze. En dan moet je er zo... Of haal deze, ja! Ik koekje. Ik ga hem wel. Ja, ga je die halen? Waar zijn de rest dan? Dat is het enige die hier nog is. Ja, dan moet je die wel halen. Ga je nou hier in de straat je tanden poetsen? Ja, wel anders. Dus dit is nou echt het studentenleven. Weet je, het maakt uit waar je hygiënisch wordt, je moet gewoon voor jezelf zorgen. En ook is het hier gewoon midden op straat. Ja. Bro, ik heb serieus nog niemand zijn tanden zien poetsen midden op straat. Dit is die Mr. Bean actie, weet je wel. Dat hij te laat is voor een meeting en dat hij dan in zijn auto zijn tanden gaat poetsen en zo met zijn ding. Een beetje water overheen. Oh, kutborstel, jongen. Het is ook zo mooi dat het zo'n klein borsteltje is. Oh, het ruikt hier ook naar eten. Zullen we zo meteen gaan eten? Mijn oude. Ben je nou klaar met je tandpoetsen? Bro, we zijn nu letterlijk gewoon 5 minuten verder en je zit nog steeds met dat ding in je bek. What the fuck? Gewoon, het lijkt net alsof je een paard hebt gepijpt. Gozer, je miste ook gewoon volledig die put. Ik deed mijn best, oké. Hier, Leon, hou mijn camera's vast. Ik weet wat leuks voor de vlog. Hij was wel leuk, toch? Was wel leuk. Straks neemt hij de lift. Ja, of een andere trap. Waar sta je? Boven. Ja, wij ook, maar wij staan niet binnen, wij staan al buiten. God dang it, dan gaan we plannen om ze te laten schrikken. Man, ik uit op die kink. Dan gaan we plannen om ze te laten schrikken. Godverdomme. Kijk, kijk, daar komen ze aan. Oh, ja, je moet even. Je moet hier langs lopen. Ja, daar komen ze, ze weten van niks. Pas, ze zit daar. Maar het enige, het enige wat schrok waren die duiven die nu weg zijn gevlogen. Ja, die was wel echt schrikkelijk. Ja, die was heftig, hè? Je zwaai vanaf 10 kilometer afstand. Oh, dat is even 300 meter. Okay. Maar je wil geen ramen eten. Waarom zou je ramen eten? Dat is fucking nice. Weet je, een stuk glas, die breek je af zo. Ja. Zijn nou een kilo besteld? Een kilo wat? El absurde. Gozer, dat is ook 51 euro. Bro, heb je mijn lichaam gezien? Ja, daar past wel een kilootje bij. Ja, daar past wel een kilootje bij, maar die gaat er niet in, hoor. Heb je mijne gezien? Daar zit al 20 kilo in. Ik heb 40 van die dingen al op. Godverdomme. De salt-based chicken cara H. Sesam chicken without mushroom. Dit is letterlijk de eerste keer volgens mij dat ik noodles heb. Nee, tweede keer. Eén keer uit een pakje en dit is de tweede keer dat ik zeg maar. Waarom moeten we dit nou ook gaan eten met deze stokjes? Kijk naast je. Oh mijn god, hun eten. Goh, ik weet niet hoe je hiermee moet eten. Oh zo. En als het niet lukt, dan doe je gewoon zo. Gewoon dat ding zo in je steek. Pak je die kom op en dat. Nee, Leon, wat op. Nee, Leon, dit is voor mij. Leon, ik zweer het. Eet hem goed. Nee, niet zo. Eet hem goed. Nee, ik ga niet. Pascal, je maakt echt boos. Oké, wacht. Nee, ik ga. Probeer het. Ja, nee, probeer het. Nee, kijk nou zo. Kijk, ik heb hem. Ja, ja. Dopen. En dan glijdt hij eruit. Nu in je mond. Ja, dat was het op het. Hij doet dit. Maar dat is perfect, hoor. Heb je nog een mars? Ja. Pascal. Dus in keel. Jongens, een meisje, eet smakelijk allemaal. Ik heb geen idee hoe ik dit ga opeten, want ik kan hiermee niet eten. Maak hem een lepel. Dit dan gaat goed komen. Ik weet niet of dit is een raar. I remember it was you in. Nou, we hebben lekker gegeten. Je hebt echt gewoon 2 hapjes gegeten, doe normaal. Ja. Mijn eetlust ging compleet weg toen we zeg maar met die stokjes moesten prutsen en zo. Waardoor ik te veel moeite moest doen om mijn eten te eten en ik dacht ja, ik heb gewoon geen honger meer. Maar de kip en zo, dat was wel fucking lekker. En de rest was ja, stokjes hebben gewoon mijn eetlust verneukt. Leon, ik geef je 10 euro als je daar in die doos zit springt. Kom op, 10 euro. Je hoeft er alleen maar in te springen. Ja, wat een pussy. Ja, ik wil dat ook zien. Pussy, pussy. Waarom doe je het zelf niet? Oh, fucker. Bitch.
Leon, geef me je jas. Het regent. Mag ik onder je capuchon? Dankjewel, Leon. Help dit. Ja, dit is perfect. Oh, en een plas. God. Ja, je hebt ook nog eens van die leuke schoentjes, weet je wel. Die totaal niet nat worden. Ja. Leon, kom eens. Ik wil iets cool. What the fuck? Heb je dat nou weggelegd? Ja. Oh my god. Sorry jongens dat jullie dat mee moesten maken. Kom, ik wil een foto mee maken. Nee, rond nou op. Kom. Pascal, heb je eindelijk een vriendin? Ja. Oh, dat was wel cutie hoor. Woe! Poesie! 15 centimeter. 15 centimeter man. Ja, de bier. Ja, de bier. We zijn bij Syntax de channel, je weet toch. Hij doet niet PewDiePie na, iedereen is echt, je bent gewoon nep. Gozer. Wat dan? Oh, hier, film ons echt. Waarom ligt hij allemaal naar de pop trouwens? Waar? Daar. Hoezo ligt het hier? Nee, ja. Parket plus. Ja. Meester. Plusser. Parket plusser. Oké, okay, oh, doe dit, shit. Altijd elk gun retreaten. Nee, je moet die shit safety houden. Het is een luchtbug. Ah, maar toch. Maar je zei net dat het een airsoft ding was. Ja, nee, ik vertrouw niemand met die gun voordat die wordt afgeschoten. Het is gewoon een balletjespistool, maar dan een metaal geweer, zeg maar met ijzeren balletjes. Ja, maar als het in je lichaam komt... Ja, maar er zitten geen balletjes in. Ah, nee, rot op. Ik ga je weg. Oké, bye. Ik ben een kind soldaat. What the fuck? Fuck, gebeurt dit allemaal?